We hebben eigenlijk een hele bijzondere première. Het is de eerste keer dat deze film vertoond wordt in het Nederlands Koninkrijk. Dus Nederland en de Nederlandse eilanden, de Caribisch-Nederlandse eilanden. Dus Bonaire heeft daarmee echt een primeur. We zijn de eerste op dit kleine eilandje die deze film gaan vertonen. Het is een film die is gemaakt, het heeft een tijdje geduurd. Het is een natuurorganisatie die met freedivers, dus mensen die zonder scuba, dus geen bubbels en geen tanks en rare dingen, maar alleen maar op hun eigen lucht naar de haaien duiken om bijvoorbeeld te taggen, dus van die merkjes in te zetten en om te filmen en om hun gedrag te bestuderen. Doordat ze niet bubbelen en die rare scuba aan hebben, zijn de haaien wat rustiger. Dus ze zijn wat minder afgeschrikt. En het zijn prachtige beelden. De trailer kan je wel online bekijken, maar die film is gewoon nog nergens vertoond in het Nederlands. Maar ook in de rest van de wereld wordt het maar op een paar plekken vertoond. Dus het is een hele bijzondere gebeurtenis dat wij deze film op Bonaire bij Empire Cinema gaan vertonen. De kosten voor de film zijn $7,50. Hij draait van 7:30 tot 7:15, 8:30. In totaal wordt hij 7 dagen vertoond. Niet in het weekend, want dan hebben ze hun eigen Hollywood blockbusters. Maar door de week is die als voordat de lange film vertoond wordt, kan je deze film gaan kijken. En het is dus ook een 3D film. Dus het zijn hele prachtige onderwaterbeelden die dan ook nog 3D zijn. En ik heb hem ook nog niet gezien dus, want hij is beschermd. Maar ik kan me voorstellen dat dat indrukwekkend zal zijn. En we hopen dat veel mensen hem gaan zien. Want het gaat over onderzoek naar haaien, maar ook vooral over het feit dat haaien eigenlijk zo bedreigd zijn tegenwoordig. Terwijl ze helemaal geen bedreiging vormen. Ik denk dat inmiddels de voorbeelden van per jaar worden er tussen de 5 en de 10 mensen door een haai gedood. Terwijl door koeien en door nijlpaarden worden veel meer mensen per jaar gedood. Dus haaien zijn eigenlijk helemaal niet zo bedreigend voor ons. Alleen door het verleden en door films zoals Jaws worden ze als heel eng ervaren. Terwijl ze helemaal geen interesse hebben in het doden van mensen. Maar wel zo belangrijk zijn voor onze koraalriffen en onze ecosystemen. Dus deze film is het is een hele prachtige film om te zien dat we ze met respect moeten behandelen, de haaien. En de Great White is natuurlijk wel het grote voorbeeld van de enge haai. Maar in deze film kan je dus zien dat mensen, freedivers, rustig met die haaien meezwemmen. En dat die haai echt niet denkt, oh, die ga ik eens even snel pakken. Want dat is helemaal niet interessant voor ze. En je ziet de schoonheid van dit imposante dier in zijn leefomgeving. En het is de moeite waard om het te komen kijken. Het draait dus 7 keer op Bonaire. We hebben de posters her en der rond Bonaire, maar ook op onze website en op onze Destinapa Facebookpagina kan je de dagen en de tijden zien. Het is altijd om 7:30 dus. En iedereen is welkom om te komen kijken. Kost $7,50 bij Empire Cinema en het is een 3D film. Dus best een leuke primeur voor Bonaire.